Welkom, dames en heren. Dit is de Liefde Lezing voor Waterman Weegschaal en Tweeling. We gaan even kijken wat gebeurt voor Juli. Oké, we hebben de energie van de getrouwde mensen. There is some sort of a problem, an issue met je huwelijk, met je ram. En dit is niet goed, vanwege dat je wil daar niet aan werken. De ram wel, jij niet. Je hebt genoeg van deze huwelijk, deze relatie. Het probleem met deze huwelijk is waar je bent, so it says, het is genoeg. Het is genoeg. Hier heb ik genoeg van. Hier wil ik niks meer. Geen meer energie hier uitgeven aan deze huwelijken. Ik heb genoeg hiervan. Dus whatever het probleem is, een issue met de huwelijk van Iram, it is so it says, it is genoeg. Ik heb zoveel tijd en uitgegeven hieraan. En het is as if niks is veranderd, niks wordt veranderd. Dus laat me even met rust. Ik heb even tijd nodig van u. Dus dit is een situatie waar je bent niet open. Nu niet, misschien uit een late tijd. Maar je bent echt niet open voor deze issue met deze ram. Het is een issue of een probleem dat is constant met deze ram en je hebt nou genoeg. In de huis van de Leo, je hebt innerlijke kracht en problemen met kinderen. En dit gaat affecten mensen met kinderen met de ram. Omdat mensen hebben echt problemen. Als je bent getrouwd met een ram en je hebt kinderen met de ram. Dus je hoeft niet te getrouwd, maar je hebt kinderen met deze Leo, met de ram, problemen. Kinderbijslag is later, alimentatie is later, problemen met deze Leo. Dus groot problemen en issue. Mensen gaan echt recognize dat deze Leo is niet getrouwd. Mensen nou recognize some sort of situatie waar deze Leo kan met jou getrouwd, maar daar zijn kinderen voor de huwelijk en daar deze kinderen creëren problemen in de huwelijk tussen u en Leo. Oké? Het komt op in de house of a Leo. Oké, we bekijken iedereen individueel uit om te zien wat heb je mee te maken daarmee. Oké. In de huis van de raad van de boodschappen. Ik zie dat love calls, boodschappen, gaat best wel bellen. Deze boodschappen willen een nieuwe start. Deze boodschappen is iemand dat was in je leden, either in de verleden of in de vorige leven. En deze persoon gaat je echt vertellen, misschien heb je gedate met deze persoon of zo. Maar deze persoon gaat je even vertellen hoe ze over jou voelde. Ik denk dat deze persoon komt tot de realisatie dat u bent degene voor ze. En deze boodschapperpersoon heel veel van jou, oké? En je komt daarachter dat deze persoon misschien in het verleden had zoiets als laten wij even stoppen of u. En deze persoon komt terug om te zeggen, hey, nou recognize ik dat jij bent degene voor mij. Dus dat is best wel positief. Dus dat is positief voor boodschappen. Het is zo, it says, je kent deze boodschappen. Deze boodschappen is ik kan asiel verwan. Oké? Omdat je bent connected met de boodschappen en de ramlier en boodschappen. Oké? Nou, dames, die is op zoek
Heel veel van jullie dames zijn op zoek naar je tweelingvlam. Oké. Dus in de huis van de stier, misschien, kan wel, aan vanaf als de stier even lukt energy in zijn bird card, kan best wel je tweelingziel. Oké. Dus heel veel van jullie dames, dat is op zoek naar je tweelingziel. Ja, ga daarvoor. De frequentie en energie in deze maand open op de deur om jou te ontdekken, je tweelingziel. Oké. Dus heel veel van jullie gaat echt je tweelingziel achterkomen, of je gaat best wel recognize wie is je tweelingziel. Nou, deze situatie kan op de workfloor, want het zit in de tweede huis. Dus je kan ook op de workfloor dat je ontdekt deze persoon. In de zesde huis, moeilijkheid thuis. Heel veel moeilijkheid thuis, problemen thuis, moeilijkheid. De energie van innerlijke kracht met problemen, relatie thuis. Voor sommigen van jullie niet allemaal. Misschien gaan jullie op vakantie en dat creëert heel veel stress en tension tussen u en je partner. Oké, dat kan. Dit is een huissituatie. Dit is de dagelijkse connectie met een andere. Dus dat is hier voor jullie. Dat daar kan some sort of a friction of tension tussen u en je partner. Nou, als je bent in een relatie met een maakmensen, heb je heel veel problemen. Deze maakmensen, there is some sort of a problem that deze person have met zijn werk, dat have een invloed op je relatie met deze maakmensen, oké? Dus daarom heb je echt, er is geen liefde, daar is zoiets als alles is in de lucht, oké? Alles is in de lucht, geen balance in de huis met een maag, oké? There is some sort of a problemen dat maag heeft buiten de relatie en het affect jouw relatie. Dan zien wij de energie van een nieuwe start. Sommige van jullie hebben geluisterd naar iemand en recognize dat je wil een nieuwe start met deze persoon. Misschien je ziet deze persoon op de side en dan all of a sudden zit je na te denken over wat deze persoon heeft gezegd, hoe deze persoon heeft je met jou gesproken, hoe ze troost je, hoe ze laat je goed voelen voor jezelf. En het is een ja, oké? Het is een ja. Je wil best wel een nieuwe start met deze persoon. En is door de verleden of wat de persoon heeft gezegd, of je bent uitgegaan met de persoon en je recognize, hey, je gaat naar huis, je zit na te denken over de gesprek en recognize, hey, dit is iemand dat is goed om in een relatie te gaan, oké? Nieuwe love is in de huis van de steenbok. Dus heel veel van jullie gaat even kijkt verliefd worden op een steenbok. Oké, this is the house of the steenbok. En het heeft de hees van bochel. En this is zeer, zeer positief. Dus heel veel van jullie gaat recognize dat de steenbok was echt. Dat deze steenbok heeft geen maas. Dat deze steenbok was echt eerlijk en oprecht. En ik zie dat heel veel liefde komt naar je toe. Jij geeft heel veel liefde. Maar het is in het huis van de steenbok. Dus verwacht dat de steenbok gaat je echt laten verschijnen. Dat die hou ik van jou. En die is goed voor jou. Dus het is een situatie waar als je twijfelt over de liefde van een steenbok. Je gaat even recognize dat het is echt. Nou. Sommige van jullie gaat scheiden of uit elkaar en je gaat even recognize hoe gemeen je vriendin of je vriendinnetje is, oké? Dus voor sommige van jullie, ik kon dat je vriendinnetje is degene dat heb je relatie kapot gemaakt. En als je gaat uit elkaar, het is zoiets als je gaat scheiden.
Zoals als je vriendinnetje zegt, ja, je moet gaan scheiden. En dan kom je achter dat je vriendinnetje uit de hoge op je man. Dat soort van situatie dat komt met die dame met de slang, oké? Sommige van jullie kunnen gaan scheiden en je recognize hoe gemeen je vrouw is. En hoe je vrouw is zeer gemeen. En dat is in de huis van tweeling. Dus tweeling mensen uitkijken van wekens dat je gaat recognize dat je gaat scheiden. En recognize hoe gemeen je vriendin is. En dat je vriendin had geen goede, of je vrouw had geen goede gedachten voor jou in het begin. Oké? Dan ga je even zien de gemeenheid van je vriendin. Dan als we bekijken de huis van de Wekelijkse. De huis van de Wekelijkse is dat sommige van jullie is getrouwd. Maar sommige van jullie komt teken een liefde van het verleden. En je gaat even koffie drinken om even bij te komen. Om te weten wat deze persoon heeft gedaan in de tijd dat je was dat je had elkaar niet gezien. Dus dit komt best wel op voor jullie. En het is gewoon om te, weet je, het is iemand dat je had een goede relatie met of een goed vriendschap met, maar misschien jullie allebei zijn getrouwd, dat soort van ding. En nou, jullie komen elkaar tegen en denken, ja, ik ga even koffie gaan drinken. En dat is goed, oké? Het is iemand dat je kan heel goed opschieten met. Het is iemand dat je kent van een heel lange tijd. Misschien dat was gevoelens tussen jullie twee, maar het ging nergens. En nu komen jullie twee tegen. Je gaat even koffie drinken, even bijkletsen. De energie van jullie weegschaal mensen is dat jullie weegschaal mensen wil either gaan trouwen of met iemand anders terug, maar degene is niet hier klaar voor. Dus ik zie een soort van verdriet voor jullie weegschaal mensen vanwege doordat degene dat je wil is echt niet klaar. En ik zie some soort van verdriet voor jullie, oké? En dat zit in de huis van de weegschaal. Als we bekijken, we zien heel veel passion. Heel veel passion. En sommige van jullie kunnen bijgetrokken met een waterman. En deze waterman gaat jullie laten zien heel veel passie. Passion. Je kunt heel veel passion met deze waterman mensen. Het is zoiets als de passie tussen jullie twee, de chemistry tussen jullie twee is off the chart, oké? En ongelooflijk. Geniet hiervan, oké? Omdat soms als de relatie is kapot of de relatie is jaren daarin kan je genoten van de chemistry dat jullie hadden in de beginning. Soms dat helpt een relatie om even elkaar bij te houden, oké? En dit is goed. In het huis van de waterman mensen, ik zie dat je bent top met alle relatie. En als je bent eenzaam, als je bent alleen, het is ook goed. Dus het is zoiets als je zit in een goede plaats voor jezelf, oké? Dus als je bent alleen, dan zit je te focussen op je werk, je verdient heel veel. Dan heb je een goed gevoel met jezelf, weet je. Dus, however this staat voor waterman mensen in een relatie, zonder relatie, het is gewoon goed. Waterman, je zit goed. The energy that is here in your house is the 10 from Pentacles and that upright. And the 10 from Pentacles upright in relatie en emotional situatie is dat het is goed, je zit goed in je veld, je hebt geen zorgen. Oké, nou, als je bent some sort of a separation, scheiding, ja, uit elkaar gaan en plotseling
disaster, tower moment. Alleen als je bent met een kreef. Dus voor mensen die is met een kreef gewoon al huge ontploffing. Gewoon ongelooflijk. Dus hou vast hier aan, omdat je gaat even achterkomen. Iets dat opeens, het was alles kapot. En het komt nooit meer goed. Dus als je bij een kreef, let maar op in deze tijdlijn dat een grote ruzie brengt de relatie tot een eind met de kreef. Oké? En dit is voor getrouwde mensen. Dus getrouwde mensen, dat is getrouwd met de kreef. Gewoon, whatever die ruzie, die dingen is, de uitbarsting komt tot een eind. Dus eerlijk. En de grim is like een niet leuke persoon. En mensen komen achter dat iemand was gewoon in een relatie met ze en het was gebaseerd op geld. Dus sommige van jullie misschien komen in financiële problemen en deze persoon gaat weglopen. Dus wees voorzichtig. Wees echt voorzichtig. In de huis van de Scorpion, heel veel van jullie gaat even achterkomen dat de Scorpion was alleen gefocust op geld. Deze Scorpion eigenlijk zou geen connectie met jou als je was niet in een financiële positie. Dus ik ken iemand dat je ziet af en toe of zo. En de enige reden was dat hij was op zoek naar financiële steun of zo. Dus het was niet gebaseerd op liefde. Dus ik ken een Scorpion, maar ik ken iemand anders. Iemand dat je hebt een affair met. Dat diegene was alleen met jou voor, weet je, de gezelligheid. Nou, ik zie, sommige van jullie gaat op vakantie. Sommige van jullie denken, ja, als mijn partner wil niet mee, dan ga ik alleen. Ja, ik wil op vakantie gaan. En dit is een situatie waar je wil ergens gaan, maar het is zoiets als je partner wil daar niet gaan. Maar als je gaat, je gaat iemand ontmoeten. Dus ik zie dat als je echt gaat, dat is iemand dat je gaat ontmoeten. Dus het is zoiets als, je wordt niet verdrietig. Je denkt, hey, cool, is goed. Maar je gaat echt iemand ontmoeten omdat je hebt geen verdriet. Het is zoiets als, ja, als je wil niet gaan, dan ga ik met mijn vriendin of dan ga ik alleen. Maar het is zoiets als, je gaat met je vriendin of je gaat met je vriend en je gaat iemand ontmoeten. Dus het komt niet slecht uit, zeg maar zo, in het begin wel. Maar als je daar bent, dan recognize je, ja, het is goed dat ik was alleen gekomen. Misschien heb je de tijd nodig. Soms heb je tijd nodig van een andere. Oké, om jezelf te vinden. Dus vanaf daar. In de huis van de vis, als je bent in een relatie met de vis, some sort of nieuws komt. Maar het is... misschien is de manier hoe een vis tegen jou praat, dat je gaat even nadenken als, wil ik verder met deze relatie? Ja, het is soms soort of een manier hoe een vis is met u gepraat, waar je denkt, nou, ik weet het niet. Ik weet het niet als ik moet geloven. Dus moet ik dit geloven? Dus je hebt vraagteken bij een vis. Dus let me op hier, oké? Oké, dames en heren, het is wat. Maar het is hoe de liefde is. Heel veel van jullie
Misschien wil in some sort of relatie, maar die andere is niet klaar daarvoor. Het is wat het is. Laat me, ga vooruit in je leven. Veel succes. Namaste.